Het is vandaag vrijdag 1 februari. Dit is Flevoland. Provincie koploper burn-out klachten. TBS met dwangverpleging voor dodelijke steekpartij. En twee juweliers sluiten de deuren. Goedenavond. 1 op de 5 inwoners van Flevoland heeft last van burn-out klachten, blijkt uit onderzoek van TNO. En onze provincie spant daarmee landelijk de kroon. Lange werkdagen, veel reizen en weinig tijd voor het gezin. Het zit af en toe niet mee in het werkende leven. Uit cijfers van TNO blijkt dat in de provincie Flevoland 19,5% van de werknemers burn-out klachten ervaart. Dat hoge cijfer komt vooral door de inwoners van Almere, waar ruim 1 op de 5 werknemers kampt met burn-out klachten. In de rest van de provincie ligt dat cijfer een stuk lager. Internist Joris Vernooy ziet ook mensen met klachten in zijn praktijk. Volgens hem is er geen definitie van een burn-out, maar wel van overbelasting. Niet kunnen concentreren, slecht slapen, emotioneel niet stabiel zijn. Maar ook lichamelijke klachten. Kunnen pijnklachten zijn, vermoeidheidsklachten zijn. Dus een scala aan klachten. En even over je grenzen heen, dat is niet zo erg. Alleen als die tijd om te compenseren er niet is, dan wordt het lastig. Dan kan het zijn dat je chronisch over je grenzen heen gaat. Ja, en dan heb je een probleem. En probeer dan nog maar eens van die burn-out af te komen. Zelf die grenzen moeten stellen, dat ben je uiteindelijk zelf de enige die dat kan. En ja, een bedrijfsarts kan adviseren, een huisarts kan adviseren. Volgens TNO ligt het cijfer zo hoog omdat veel Almeerders in Amsterdam en andere grote steden werken. In steden zijn er eenmaal meer mensen met burn-out klachten. Daarbij werken de meeste forensen in de dienstverlening en in die sector wordt veel stress ervaren. Het is een probleem met heel veel aspecten. Aspecten die puur met werk te maken hebben, met de sociale omgeving, met de input van social media, mobieltjes. Dus ja, even een makkelijke oplossing. Ontspanning heb je nodig om weer te herstellen, om weer jezelf weer terug te vinden. Een man uit Emmeloord krijgt TBS met dwangverpleging voor het doden van een plaatsgenoot. Vorig jaar mei stak de veroordeelde, een 24-jarige man, neer in het centrum van Emmeloord. De rechtbank verklaart bewezen dat door met zijn mes op Sabir Ali Jama in te steken hem opzettelijk heeft gedood. En ook al zegt hij dat hij die dood niet heeft gewild, ook hij heeft moeten en kunnen weten dat de dood het gevolg kon zijn van zijn buitengewoon risicovol handelen. En dat het doodsteken met voorbedachte raad is gebeurd, daarvoor is naar het oordeel van de rechtbank onvoldoende bewijs. Vorig jaar mei heeft de man een 24-jarige Emmeloorder neergestoken aan de Lange Nering. De verdachte heeft later zelf 112 gebeld. Na die melding werd de verdachte door een arrestatieteam aangehouden aan de Leemansstraat. Tijdens een eerdere zitting in de rechtbank bevestigde de verdachte dat het slachtoffer door zijn toedoen om het leven is gekomen. Zowel de advocaat van de verdachte als het Openbaar Ministerie waren het er al over eens. De man is ontoerekeningsvatbaar. Vandaag ging de rechter daarin mee en ontsloeg hem van rechtsvervolging. Dat betekent geen celstraf, maar een andere maatregel. De verdachte krijgt TBS. De rechtbank acht in het spoor van de gegeven adviezen van de deskundige het nodig dat ter beveiliging van de samenleving wordt behandeld. En daarom beveelt de rechtbank TBS met gedwongen klinische behandeling. In een eerdere zitting kwam al naar voren dat het slachtoffer en de verdachte elkaar al jaren kennen. Volgens de verdachte maakte het slachtoffer zijn leven kapot en was dat de oorzaak van hun ruzie. Hoewel zich in de gemeenteraad van Almere een knappe meerderheid aftekent voor een verbod op het loslaten van ballonnen, ziet wethouder Jaap Lodders daar helemaal niets in. Een algemeen oplaadverbod is volgens hem niet te handhaven. Politieke partijen zijn van mening dat het oplaten van ballonnen slecht is voor de natuur. Ze brengen schade toe aan dieren en het milieu. Mocht het voorstel daadwerkelijk worden aangenomen, dan komt er een verbod in de APV, de Algemeen Plaatselijke Verordening. Het opnemen van een dergelijk verbod is één, maar het handhaven is natuurlijk wel heel moeilijk. Bij evenementen kun je dat heel goed doen, want dan kun je in de evenementenvergunning opnemen dat het niet toegestaan is om ballonnen op te laten. Als je praat over particulieren die een enkele keer een ballon oplaten, is dat natuurlijk veel moeilijker. Omdat als een ballon 5 meter boven de grond is, je niet meer kan zien wie hem opgelaten heeft. Dus het is vrijwel onmogelijk om het te handhaven. Nou ja, nogmaals, ik heb de gemeenteraad daar vanavond op gewezen dat je zoiets wel op kunt nemen. Maar ik vind je moet wel iets opnemen in een APV wat ook te handhaven is. Het
Toch pleiten partijen ervoor de restanten van de ballonnen, de touwtjes en de linten zorgen voor meer zwerfafval. Ook wensballonnen zouden verboden moeten worden, want die kunnen bij het neerkomen brandgevaar opleveren. Maar of een ballonnenverbod op het oplaten dan helpt, is volgens de wethouder maar de vraag. Hij denkt dat voorlichting effectiever is. Dus aangeven waarom dat het minder verstandig is of niet verstandig is om ballonnen op te laten. Wat de risico's zijn, wat de gevolgen daarvan kunnen zijn. Daar moeten we denk ik goed over communiceren. En dat is naar mijn idee effectiever. En dat heb ik vanavond ook aangegeven. En een aantal partijen zijn het daar ook mee eens. Dan een verbod wat heel moeilijk handhaafbaar is. De gemeenteraad stemt volgende week officieel over het voorstel om het oplaten van ballonnen te verbieden. En dan een overzicht van ander nieuws van vandaag. De politie onderzoekt een mislukte overval op een snackbar in Almere Buiten. Die vond gisteravond rond 7 uur plaats aan de Beverstraat in de faunabuurt. Drie mannen drongen de snackbar Annex Afhaal Chinees binnen. Ze eisten geld, maar kregen het niet van het personeel. Daarop vluchten de overvallers de zaak uit. Rondom en in de parkeergarage aan de Floridastraat in Almere Buiten is door de politie flink gezocht. De overvallers zijn niet gevonden. Het is de vierde overval in een maand tijd in Almere. Eerder waren de KFC Doemere in Buiten, snackbar Waterwijk in Stad en het Apollo Hotel in het Almeerse centrum het doelwit van overvallers. De gemeenteraad van Almere heeft nog veel vragen over het plan Eden Holland. Dat is een botanisch park met een grote kas dat langs de A6 in de buurt van de kasteelruïne moet verrijzen. Ook zet de raad vraagtekens bij het haalbaarheidsonderzoek naar Eden Holland, want dat kost 5 ton. Erg veel geld, erkent ook wethouder Hilde van Garderen. Het gaat ook over een groot project met een enorme positieve impact als het allemaal goed is voor de stad. En dan vinden we ook dat je niet over één nacht ijs moet gaan. Het moet allemaal goed onderzocht worden. Ik begrijp het belang van een project mogelijk als dat er zou komen. Desondanks denk ik wat ongelooflijk veel geld. Hoe is het mogelijk? Ja. Dat is altijd relatief natuurlijk. Ik ga ook niet zeggen, het is niet veel geld. Maar nogmaals, het is ook niet voor een project. Het is niet voor een evenement. Het is voor een topattractie die dus ook langere tijd of definitief in Almere zou komen. Dus dan komt er ook heel wat bij kijken. Er komt er bij kijken een locatie. Er komt er bij kijken vergunningen. Er komt er bij natuurlijk de financiën in aanloop, maar zeker ook exploitatie. Dus dat zijn echt serieuze en complexe zaken. Dus die moet je gewoon goed uitzoeken. Ze zijn allebei juwelier en allebei bijna 70 jaar oud. En ze gaan allebei binnenkort met pensioen. La Parisienne en juwelier Visser uit Emmeloord. En niemand neemt hun zaak over. Dus dat betekent dat er opeens twee juweliers verdwijnen uit het plaatselijke winkellandschap. Bij juwelier Visser is de boodschap duidelijk. Eigenaar Ben van der Horst stopt ermee. En dat terwijl hij zijn zaak al bijna 40 jaar runt. Vanwege mijn leeftijd. Ik vind het heel belangrijk voor straks dat ik wat meer vrije tijd heb. En leuke dingen ga doen. Ik ben al een tijdje met pensioen eigenlijk. Ik ben nu 69. Maar ik zit vanaf mijn 17 in het vak. Dus het wordt nu wel de hoogste tijd. Iets verderop in de binnenstad zit juwelier La Parisienne. En ook daar heeft de eigenaresse besloten om er een punt achter te zetten. In de zomer word ik 70, dus dat wordt toch tijd. Weet je hetzelfde bouwjaar als... Hetzelfde bouwjaar als Ben, ja dat klopt. En mijn collega die heeft aangegeven dat ze naar achterrij wil stoppen. Dus ik zeg nou dan doen we samen stoppen. Samen in en samen uit. U vertelt het lachend, maar bij u doet het een beetje pijn hè? Ja dat klopt. Dat is toch een, ja, dat is mijn vijfde kinderen de winkel. Dat is dubbel. Maar het is verstandig. Nou zijn er in Den Lande meer juweliers die ermee stoppen. Hoe komt het toch dat ze er allemaal mee stoppen? Ik denk aan het koopgedrag van de mensen. Ook aan de artikelen die ze graag willen kopen. Zoals een smartphone, telefoons, noem maar op. Daar is heel veel belangstelling voor. Ik denk dat ze hun geld daarin uitgeven. Ja, niet aan juwelen? Nee, dat zal minder zijn. Maar wel de wat oudere mensen die daar wel prijs op stellen, die komen wel kopen. En ik hoor ook een beetje een Franse tongval. Dat klopt, ik ben zelf uit Parijs, dus daar de naam van de winkel. Ja, hoe komt u zo in Emmeloord terecht dan? Lieve jongen, de liefde. Ik was verliefd. Mijn man zit in de piepers, dus in de aardappel is Emmeloord. Hè? Dus anders had ik nog nooit van Emmeloord gehoord.
Danny wilde destijds graag aan het werk in haar nieuwe woonplaats, maar ze werd nergens aangenomen. Toen die kinderen groot genoeg waren om gewoon zonder moeder de hele tijd in huis te zijn, dan heb ik gesolliciteerd. Ik heb al die winkel van de Langenering gesolliciteerd, van de leukste naar wat ik het zelf de minder leuk vind. Maar ik weet nergens, ik heb nergens werk gevonden, dus ik dacht ik ga voor mezelf beginnen en zijn we begonnen. Gaat u het missen? Ik zou leren als ik het niet zo is. Want als je een winkel, dan ben je toch daarin daaruit mee bezig. En dan laat je toch wel de rest een beetje vallen. Dus ik moet straks zoeken wat ik kan doen. Waar moeten mensen nu naartoe? Naar collega's. Zijn er nog veel juweliers? In Emmeloord? Er is er nog één. We kunnen gaan skiën of gaan dansen of gaan schaatsen. En iemand die er alles over weet is Larissa Deus. Want het is weer tijd voor de weekendtips, Larissa. Ja, zeker. Zullen we beginnen met het skiën? Nou ja, de après-ski-run is het eigenlijk. Dus niet letterlijk skiën. Dit was ooit de kidney-run. Maar dat hebben ze in een ander sausje gegoten eigenlijk. Want ze wilden zich meer focussen op de gezelligheid. Dus tijdens deze run kom je dus ook allerlei DJ's en dergelijke tegen. Mm-hmm. Dus het draait niet alleen maar om het rennen in dit geval. Maar ook gewoon, om de muziek, de sfeer die erbij zit. Echte après-ski nabootsen. Nou ja, precies, want ze hebben ook een afterparty. Dus het is na de run niet helemaal afgelopen. En daarnaast, het enige wat eigenlijk een beetje ski-gerelateerd is... is dat de routes naar pistes vernoemd zijn. Oh, dus wat leuk. De zwarte piste is dus ook de verste. Ja, de gevaarlijkste. Afstand. De gevaarlijkste, ja, precies. Precies. Leuk. Dan hebben we ook een dance gathering. Een dance gathering, waarom die gewoon zo'n Nederlands, precies. Denk ik dan. Hè? Ja, ik kan het je niet uitleggen. Nee. Maar goed, het klinkt natuurlijk wel een beetje stoer. Ja. En dat gaat om dansworkshops. Dus als de hele dag gewoon dansen, dan moet je natuurlijk wel een klein beetje kunnen al. Want het gaat wel om skills en de inspiratie die je opdoet voor eventueel choreografieën en zo. Ben jij een danser? Nee. Ik ben echt een houten klaas, hoor, wat dat betreft. Ja, ik vind het wel heel mooi om naar te kijken. Want je hebt dus ook verschillende soorten, hè? Dus hip hop, ballet, maar ook moderne dans. Dat vind ik zelf heel erg mooi om naar te kijken. Dat is natuurlijk gewoon gezellig, ook voor als je zelf wel danst, om met mededansers op te trekken. En eindelijk mag ik het zeggen, Eat Get On. Ja, Get On, precies. Ja. We hebben dit weekend zondag bij Flevo on IJs de Elfstedentocht voor Kids. Dus dan mogen ze in anderhalf uur zo ver mogelijk schaatsen. Dus ze moeten zoveel mogelijk stempels ophalen. Oh, het werd echt met stempels halen. Ja, precies. Mm-hmm. Dus aan het einde krijgen ze dan een leuk certificaat van goh, met hun prestatie erop, het record dat ze hebben gehaald. Dus dat is natuurlijk hartstikke leuk. Voor de kids in ieder geval. Want we hebben natuurlijk geen natuurijs. Dus je moet, Het kan nog komen. Het kan nog komen. Ja. Dus wie weet, stiekem duimen voor een echte Elfstedentocht. Zou mooi zijn. Dankjewel, Larissa. Leuke tips. En alle tips die Larissa verzameld heeft, die vind je natuurlijk ook gewoon op onze website. Dat is omroepflevoland.nl. Onder de indruk, dat waren de jeugdleden van de Almere Pioneers na een training van Flip White en Bull Bullard. Beide basketballers maken onderdeel uit van de wereldberoemde Harlem Globetrotters. Iedereen kent ze, de meest acrobatische basketballers van de wereld. De Harlem Globetrotters uit de Verenigde Staten. Op 20 april treden zij op in de Topsporthal in Almere. En als voorproefje daarop gaven de Globetrotters Flip White en Bull Bullard een training aan jeugdleden van de Almere Pioneers. It was fun having fun with the kids. They enjoyed it. Played a little knockout, taught them a little couple of our magic tricks and everything. So it was good. De basketballers lieten een uurtje hun mooiste tips en tricks zien. En de kinderen waren daar erg van onder de indruk. Het was heel gaaf. Ook hoe ze hun kunstjes deden, trucs. En dat is gewoon heel cool om te zien. Ik vond het heel leuk en ook wel spannend. Ook wel spannend? Wat was er spannend aan? Ja, dat er twee hele bekende mensen komen. En dan dat hun training gaan geven is wel spannend, ja. Wat vond je het leukste? Wat vond je het tofst? Toen ze hun dunks gingen doen. Toen dacht je wel van wow, dat wil ik later ook. Ja. Die tweede dunk was vooral heel mooi. Dat hij hem tussen zijn voeten klemde en hem toen slam dunkte. Het bezoek was kort, maar op 20 april zijn de Globetrotters weer terug in Almere. I'm Bull. And I'm Flip. And we're the world famous Harlem Globetrotters. That's correct. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze uitzending van vrijdag 1 februari 2019. Straks natuurlijk nog het weerbericht van Robert de Vries. Ik wens je een mooie avond, een prachtig weekend en heel graag tot de volgende keer. Dag.